De vrouwen van de werknemers van Prins Dokkum vieren het actie. Ze strijden voor behoud van werkgelegenheid van haar man. De directie wil het werk verplaatsen naar het buitenland. Joet praat de directie van het vangrailfabriek met de vakbonden. Bij Prins Dokkum werk je 34 mensen. Grutte drokte juist bij de condoleance van Atje Keulen-Deelstra. De retriekampioene verstoor verliezen week vreed op 74-jarige leeftijd. Vooral een soort dwarpsgenoten van Keulen-Deelstra wienen bij Café de Twee Gemeenten. Maar ik oud-retrieders kwamen naar Jinsum om afscheid te nemen en oortinkers op te heljen. De dwarpsboskjes van Holwert, Waakses en Brandgem worden broekt als dumpplak voor smarges, van grien afval om te mij afwerken olie. De gemeente Dongeradiel helpt Staatsbosbeheer wel met het opruimen, maar Staatsbos wil dat het makkelijker wordt van mensen om het afval legaal voor te brengen. Skaaf moet blieven. Maar die slogan is een groep Ljouwerters een burgeractie begonnen om het oude stadstheater voor de toekomst te behouden. Het Zeelencentrum in de Ljouwerter Binnenstad, dat eigendom is van de gemeente, met mogelijk plakmaatje voor nijbouwappartementen. Joen en vannacht meer en meer bewolking en kans op mist. Het wordt zo'n 2 graden. Morgen een koude en vrij krachtige noord- en eerste wind. Midjes zinneskien waar.